Goedenavond, dames en heren. Mijn naam is Berend Willem Hietbrink en vandaag behandel ik het woord Pasen. Pasen is een vruchtensymbool, feest voor de vruchtbaarheid en het woord lente. Ja, lente. In het Duits, Frühling. Ja, dames en heren. In het Engels, ja, springtime. Ja, dames en heren. En in Italiaans, primavera. Vera. En in het Frans, printemps. Printemps. Pasen betekent passé. Pas. We passen. De winter is voorbij. Passen. Ja. Lente is dat de dagen gaan lengte. De lengte. De dagen gaan weer langer. De dagen worden weer vroeg en lang. Frühling, vroeg en lang. Het ontspringt weer allemaal. De natuur ontspringt. Springen. Primavera. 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 En dan krijgen we printemps. Het is tijd dat alles zich weer herprint. De blaadjes worden geprint. En de lammetjes dartelen. Doortollen in de wei. Dartelen in de wei. Doortollen in de wei. Dames en heren, goedenavond.